Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Curaçaose advocate Lizaima da Costa Gomes heeft de gevangenis SDKK gisteren een ultimatum gegeven om binnen 2 dagen de situatie in de gevangenis te verbeteren, met name in blok 6. Het probleem is volgens de advocaten dat de gevangenen in blok 6 gisteren te horen hebben gekregen dat het aantal uren dat ze mogen luchten per dag flink is ingekort. Voortaan mogen ze nog maar 1 uur in de ochtend en 1 uur in de middag luchten. Volgens Lizaima da Costa Gomes is dit het gevolg van interne organisatieproblemen in de gevangenis. Ze doet daarom een beroep aan de directie om de interne problemen op te lossen en de gevangenen langer te laten luchten. Door de vertegenwoordiger van de aandeelhouder van overheids-NV Refineria di Curaçao is besloten tot het direct ontslag van directeur Roderick van Kwartel. Het gebeurde in het bijzijn van de Raad van Commissarissen. Reden voor het directe ontslag is een vermeende poging tot omkoping door Van Kwartel. Hij zelf heeft dat altijd ontkend. In verband met deze zaak zijn al eerder 2 functionarissen van Refineria di Curaçao aan de kant gezet. Gisteren werd het hoogste punt bereikt voor een nieuw appartementencomplex in Montagne Abau, dat uiteindelijk voor 71 families een nieuw huis moet bieden. Het werd gevierd door Fundación Cas Popular en minister Zita Jezus Liito. Die gaf aan dat er nog andere plannen zijn en dat er momenteel wordt gewerkt aan 30 huizen in Barber en 200 in Terra Cora. Gisteren konden de eilanden van het Nederlands Koninkrijk stemmen voor een nieuw Europees parlement. Dat gebeurde op de BES-eilanden, daar mocht iedereen stemmen. Op Curaçao, Aruba en Sint Maarten kunnen alleen personen met een Nederlands paspoort die zich van tevoren op tijd hadden aangemeld stemmen met een zogenaamde briefstem. Daar hebben uiteindelijk maar 370 mensen op Curaçao voor gebruik van gemaakt. Het was wel goed geregeld en dat is te zien op de foto's. Er was veel aandacht voor het verwerken van de briefstemmen, maar de 370 is toch wel een tegenvallend aantal. Spannende momenten gisteren toen een auto op het schoolplein bij de Marnix-school in brand vloog. De brandweer werd gewaarschuwd, maar dankzij snel ingrijpen van enkele docenten kon erger worden voorkomen. Een deel van het interieur is wel helemaal verbrand. Volgens de chauffeur is een aansteker die in de auto lag de oorzaak van de brand. De hele week stond de ambulancedienst van Curaçao in het zonnetje, maar gisteren was wel de grote dag. Bezoekers konden zien wat de ambulance precies doet op het moment dat er een ongeluk is geweest. Hoe snel handelen ze? Wat doen ze mensen die gewond zijn geraakt? Dat allemaal werd nagespeeld op het parkeerterrein van Zambiel en heel veel mensen kwamen daarop af. De Britse premier Theresa May heeft haar vertrek aangekondigd. Ze neemt op 7 juni ontslag als leider van de conservatieve partij en blijft aan als premier tot haar partijgenoten een opvolger hebben gekozen. Die interne partijverkiezing begint een week later. De positie van May kwam de afgelopen dagen onder grote druk te staan. De 62-jarige May zei vandaag buiten haar ambtswoning dat ze tot het inzicht is gekomen dat het in het landsbelang is als ze plaatsmaakt voor een andere leider. De premier zei altijd te zullen betreuren dat het haar niet is gelukt de Brexit tot een succes te maken. Ze stelde alles te hebben geprobeerd wat in haar macht lag, maar het is haar niet gelukt. Ik heb het 3 keer geprobeerd, zo vertelde ze de pers. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.